Goedemiddag allemaal. We gaan terug verder gaan met deeltje 2. En ik ga het woord geven aan Johan. We gaan het hebben over early warning en rapid response protocol. Aan u het woord, Johan. Ja, ik ga dus praten over het early warning rapid response. Dat is al eventjes aan bod gekomen in Alijs zijn presentatie. Vanuit het AMB hebben wij dus een protocol opgesteld voor wat dat er moet gebeuren wanneer dat er nieuwe waarnemingen binnenkomen. Ik ga eventjes het volledige protocol laten zien. Dat gaat heel erg chaotisch lijken op de slide, als je verder wilt gaan. Zo. Ik ga dat niet nu zo bespreken, want dat gaat veel te chaotisch zijn. Maar ik ga wel even over alle stappen van het protocol overlopen. Dus allereerst, ja, als er een nieuwe waarneming binnenkomt, dat kan zijn dat dat via de Exoten Alert van waarneming.be gebeurt. Soms komen er via sociale media meldingen binnen van we hebben daar een stierkikker gezien. Het gebeurt al wel eens een keer dat er een mail of een telefoontje binnenkomt van we hebben hier een stierkikker gezien. En dat wordt opgevolgd door de verantwoordelijke binnen het AMB. Momenteel ben ik daar. In de toekomst zullen we moeten zien of dat zo blijft. En er zijn eigenlijk altijd twee initiële stappen. Allereerst moeten we gaan kijken naar hoe betrouwbaar is die waarneming en waar ligt die waarneming. Nu, per jaar komen er ongeveer een 70 à 120 waarnemingen binnen. Het merendeel daarvan is in de zomer, wanneer de kikkers het meeste actief zijn. Maar daarvan zijn er maar een minder dan tiental echte nieuwe waarnemingen. En met nieuwe waarnemingen bedoel ik waarnemingen waar de vorige jaren in poelen bijvoorbeeld, waar nog geen stierkikkers gezien zijn. En dus die controle op die betrouwbaarheid, dat begint ook altijd met het contact opnemen met de waarnemer zelf. Daarbij gaan we dan gaan peilen naar, hebben zij foto's gemaakt, hebben zij opnames gemaakt van de stierkikkers. Hebben die mensen voordien al ergens anders stierkikkers gezien, weten die dus hoe moet je zo een herkennen enzovoort. Nu, als we de mensen niet kunnen bereiken of ze kunnen geen overtuigend bewijs aanleveren van stierkikkers, kunnen wij geen actie ondernemen. Dat lijkt mij logisch. We kunnen geen geld en tijd gaan steken in iets wat dat evengoed gewoon een inheemse kikker kan zijn. Eens dat we die nieuwe waarneming dus bevestigd hebben dat het effectief om stierkikkers gaat, verschilt wat dat we daarna gaan doen heel hard afhankelijk van de ligging. Zoals voordien gezegd, we hebben die geïsoleerde populaties en we hebben die grote centrale populatie rond de Vallei van de Grote Neten. En dan kunnen er dus ook waarnemingen binnenkomen die daar buiten die gekende populaties vallen. Moest die waarneming binnen een geïsoleerde populatie vallen, dan wordt die opgenomen in de bestaande afvangstcampagnes. Moest dat binnen die grote metapopulatie van de Grote Neten zijn, dan gaan we voorlopig geen grootschalige acties daarop doen. Er zijn wel eigen initiatieven of gemeentelijke acties mogelijk, zoals dat voordien ook al aangehaald is. Dat is dan vooral als het in de kern in het midden van de metapopulatie is, want zoals ook al gezegd, aan de grenzen van die populatie gaan we dat wel weer opvolgen. Maar vooral als er een waarneming binnenkomt die buiten al deze gekende populaties valt, daarvoor moeten we echt heel snel kunnen optreden en daarvoor dient ook vooral dit early warning rapid response. Nu, als er dus zo'n totaal nieuwe waarneming binnenkomt, moeten we gaan kijken op wat voor een domein is dat. Is dat openbaar domein? Is dat bijvoorbeeld van natuurpunt? Of zijn dat private domeinen? Bijvoorbeeld weekendvijvers of visvijvers zijn heel typische gebieden waar vijvers waar zo'n stierkikkers graag zitten. Als het openbaar terrein is, dan is het voor ons eigenlijk het gemakkelijkst. Dan kunnen we gewoon de beheerder van het terrein contacteren en zeggen wij willen daar die afvangsten gaan doen. En dan moet de regiobeheerder gecontacteerd worden, op de hoogte gesteld worden. Die zitten bij u ook stierkikkers en we gaan die bestrijden. Is het op privaat domein, dan wordt het wat moeilijker, want dan moeten we die eigenaar van dat terrein gaan contacteren. En die moet ons toelating geven om op zijn terrein te gaan en daar te gaan kijken of te gaan afvangen in de toekomst. Nu, hier moeten we dan evengoed ook de regiobeheerder contacteren. Voor dezelfde reden moeten we zeggen, er zitten stierkikkers in deze regio van Vlaanderen en we moeten daar eigenlijk iets aan doen. Nu, bij privaat domein zitten we nog met een extra probleem, om het zo te zeggen. Wij moeten daar ook het natuurdecreet volgen. Dat wil zeggen, wij moeten
de mensen, de eigenaar zelf, moeten ons toestemming, schriftelijke toestemming geven om op het terrein te gaan en te komen afvangen. En de eigenaar moet ook altijd zelf de kans krijgen om de bestrijding te doen. Indien dat zij geen toestemming aan ons geven en ook geen eigen bestrijding willen doen, dan staat er in het natuurdecreet dat ze aansprakelijk kunnen gesteld worden voor eventuele beheers- en afvangskosten en herstelkosten van gebieden rondom rond. Maar dat is conform een beheerregeling, maar die beheerregeling is er momenteel nog niet, die is nog in opmaak. Dus we hebben een bevestigde waarneming buiten de gekende populaties. We hebben toestemming gekregen van eventueel private eigenaar. Dan gaan we over naar een terreinbezoek met de verschillende betrokken partijen. Dat zijn in dit geval eventueel het AMB, de PXL, lokale boswachter, een eigenaar natuurpunt. Eigenlijk iedereen die daar met de omgeving daar te maken heeft. En we gaan kijken naar hoe ziet die vijver eruit. Dat is dan een eerste peiling. Dat is gewoon om te gaan zien, is dit mogelijk een enkel individu? Kunnen we al direct stierkikkers zien rondspringen of zien rondzwemmen? We kunnen daar ook gewoon met een schipnet al gaan kijken. Eventueel in latere stadia kunnen daar fuikvangsten gedaan worden om te gaan kijken over wat voor een pool gaat het. En zeker als we denken dat dit in de toekomst een probleem kan zijn, dan kan iDNA ook ingeplant worden voor de jaren daarna om te gaan bepalen hoe erg is het probleem in deze regio, in deze nieuwe waarneming. En dan tegelijkertijd gaan we ook inschatten hoe gaan we hier aan bestrijding doen. Hoe moeilijk gaat de bestrijding hier zijn? Dat is dan topografie. Ligt er heel veel rommel in de vijver? Is de omgeving geschikt om eventueel voor afschot te gaan kijken? Hoe gedragen de kikkers zich? En of dat er een optie is voor tijdelijk dempen of droogleggen van die vijver. Dus om even over de bestrijdingsmethode te gaan. We hebben sowieso al de fuikvangsten en afschot. Bij fuikvangsten worden daar een enkele of dubbele schietfuiken ingezet en dat is bruikbaar voor zowel de stierkikker volwassen, de jongen als de adulten. En daartegenover staat afschot. Afschot is eigenlijk enkel inzetbaar logischerwijs voor de kikker zelf. We kunnen nogal moeilijk gaan schieten op kikkervissen. Dat is enkel inzetbaar als het gedrag van de kikkers dat toelaat. Dus als de kikkers schuw zijn en ze gaan eigenlijk direct wegduiken als er iemand in de vijver, aan de buurt van de vijver verschijnt, dan kunnen we geen afschot gaan gebruiken, want dan liggen we daar te wachten en dan krijgen we de stierkikkers niet te zien. En dat is vooral ook nuttig wanneer er lage aantallen zijn, want dan gaan uw fuikvangsten, uw efficiëntie van uw fuiken gaat dan lager worden, omdat je meer uren uw fuik moet laten liggen voor maar heel weinig individuen te vangen. En in dat geval is afschot nuttiger, omdat we gemakkelijker de lage aantallen kunnen gaan targeten en kunnen gaan bestrijden. Dan hebben we natuurlijk ook nog het dempen of het droogleggen. Dat is een heel kostelijke affaire. Dat is iets wat, ondanks het feit dat het de beste methode is, is dat iets dat we niet zo vaak kunnen toepassen. Omdat je het voor de vijver te dempen moet er een vergunning aangevraagd worden. Ook wanneer dat de vijver drooggelegd wordt, gaan al die dieren die in die vijver zitten, die gaan wegmigreren. Die moeten we op de een of andere manier kunnen tegenhouden, kunnen wegvangen, want anders gaan die gewoon de omringende vijvers terug gaan bezetten en dan zijn we terug bij af. En dan is er natuurlijk nog de methode van de steriele dieren, waar dat dit live project vooral over gaat. Dat is voorlopig nog toekomstmuziek om het echt te gaan inzetten. We hebben daar ook specifieke afwijkingen nodig in het soortenbesluit om een toelating te krijgen om steriele dieren te gaan uitzetten. Want onze wetgeving maakt geen verschil tussen steriele of fertile dieren. In de ogen van de wetgeving is de stierkikker een stierkikker en een invasieve exoot. En dat gaat allemaal heel afhankelijk zijn van de resultaten van dit LIFE-project. En al die bestrijdingsmethoden die gaan ook opgenomen worden in diezelfde beheerregeling die nog in opmaak is, inclusief ook die steriele methode. Nu, wie mag die bestrijding allemaal doen? Zoals ik al zei, iedere private eigenaar moet de kans krijgen om zelf de bestrijding te mogen doen. Liefst willen we dat natuurlijk zien dat dat onder begeleiding gebeurt, zodanig dat de goede methode, de meest efficiënte methode gebruikt kan worden. Voor de rest hebben we nog organisaties zoals Natuurwerk, RATO en Natuur- en Landschapszorg die ook aan bestrijding kunnen doen. Jagers met vrijwilligersovereenkomsten mogen ook kikkers gaan schieten, zolang dat zij de normale regels van het jachtdecreet in acht nemen.
Er zijn ook mogelijkheden voor gemeentelijke initiatieven. En natuurlijk, de PXL Hogeschool heeft al heel veel jaren ervaring en doet al heel veel jaren ook aan bestrijding. En zal waarschijnlijk in de toekomst ook de instantie zijn dat de bestrijding met steriele kikkers voor zich gaat nemen. Nu dan, als we natuurlijk ergens gaan afhangen, moet er ook een opvolging zijn. We moeten ook kunnen, als die dieren weggevangen worden, we moeten weten hoeveel wordt er weggevangen. Is er evolutie? Zien we dat die aantallen dalen overheen de tijd? Dus na elk vangstseizoen wordt er een balans opgemaakt. En dat wordt gebruikt als basis voor nieuwe afvangstcampagnes voor de komende jaren. En er is ook jaarlijkse opvolging met de IDNA en ook met de fuikvangsten. Waarbij dat we ook gaan kunnen kijken, moeten we onze afvangsten gaan opdrijven? Moeten we die gaan afbouwen? En zoals nu ook blijkt, zijn er specifieke voortplantingspoelen waar we waarschijnlijk in de toekomst meer specifiek gaan moeten gaan afvangen. En in de toekomst natuurlijk onze vangstmethode kunnen we ook gaan aanpassen als er nieuwe inzichten zijn. Dan die beheerregeling die al een paar keer aan bod is gekomen. Die staat heel centraal in zowel dit protocol als de algemene bestrijding. Daar gaan onder andere inkomen welke vangstmethoden zijn er toegelaten. Wie mag dat allemaal doen? Wat zijn de toegelaten euthanasiemethoden voor de gevangen kikkers? Er komen ook extra specificaties in rond eventuele sancties, controles en het uitvoerend personeel, dus de bestrijders. Dat wordt allemaal samengevat in die beheerregeling. Maar die is dus voorlopig nog in opmaak. Dat zal waarschijnlijk nog wel een paar jaar duren eer dat die echt volledig operationeel is. Zeker omdat we alle partners ook mee willen betrekken, dat we alle informatie in één keer juist hebben. Want als er een beheerregeling wordt goedgekeurd, dan blijft die geldig voor 5 jaar voordat die terug opnieuw aangepast kan worden. Dus we willen er zeker van zijn dat de eerste degelijke versie dat we ervan hebben, dat die ook 5 jaar relevant blijft en goed toepasbaar blijft. Momenteel moeten we ons dus vooral nog beroepen op de goodwill van de eigenaars. Als er mensen zijn die ons geen toestemming geven, kunnen we eigenlijk niks anders dan vriendelijk vragen om ons alsnog toe te laten. We zijn ook heel hard afhankelijk van de ervaring die PXL en Natuurwerk hebben opgedaan in de verschillende jaren met de afvangsten. En dat zal zeker ook wel helpen om die beheerregeling goed op te stellen van de eerste keer. Zijn er dan nog vragen?